Ja, moet je oppassen, Toon. Oké. Okay. Zeg maar als ie kan. Ja, ik heb hier twee Malkies. Zou jullie jezelf even kunnen voorstellen? Welke Malkie ben jij? Ik ben Malki Sanarib. Waar kom je vandaan? Ik kom vanuit Kamishli. En wie ben jij? Ik ben Jacob Malki. Ik kom ook uit Kamishli. Ik ben ter materiaal van S20. We hebben met 2-0 gewonnen. Dat wilde jij even kwijt. Ja. Hey, maar jullie komen dus uit dezelfde stad. Omschrijf eens, hoe was het daar in jouw jeugd? Ja, ik was 6 jaar wanneer ik ben. Maar ik herinner me niet te veel van. Nee. Nou, misschien kan jij dat dan vertellen. Ja, voor mij is Kees, met mijn leeftijd en hem is het verschil is groot. Ja. Vertel, wat dan? Hoe? Ja. Wat is het verschil dan? Hoe was het in jouw tijd daar? Mijn tijd daar is de oude feesten altijd daar is anders dan hier. Hè. Hier heb je alles. Daar kun je gewoon op het zand spelen. Ja. Ja, hier als gras ook, ze zijn ook niet tevreden. Nee. Nee, maar het goede shirtje en weet ik veel, al die verhalen. Ja. Het verschil is heel groot. Het zijn daar en hier. Jullie zijn geen familie van elkaar, hè? Nee. Maar we komen vanuit dezelfde stad. Dus. Heel toevallig. Waarom is jouw familie ooit weggegaan uit Syrië? Ik denk een beetje economiek. Omdat we hebben familie daar. Ze zeggen ja, in Europa is beter leven. Is alles, als je wil werken en alles is beter. Ja, economische reden dus. Maar wist jij dat Jacob hier zat? Of is dat, weet je dat pas nu? Nou, ik weet van het begin van het seizoen. Ik weet... Omdat ik weet dat in Enschede is veel Aramees hier daarom en veel mensen werken hier in de ploeg. Oké, okay. En jouw familie, Jacob, waarom zijn ze hierheen gekomen? Ja, dat is een ander verhaal, ik wil liever niet in die kwijt. Is dat iets politieks? Ja, iets, ja. Oké, okay, dan gaan we er verder ook niet naar vragen. Maar kan jij dan, als jij de tank van Damascus, die dus helemaal niet uit Damascus komt, als jij die ziet spelen, voel jij dan een soort van trots? Tuurlijk. Ik volg hem via televisie met het nationaal team van Syrië. Ik vind het ook jammer dat het Syrische elftal is uitgeschakeld voor het Olympische elftal. Ja. Ja, ik vind het jammer. Maar ja, hij is echt tank. Ja, ja, het kan beter met 2 Malkies bij elkaar werken. Speler en materiaalman. Dan komt het vanzelf goed, bedoel je? Ja, ja, weet je nooit. Nee. Weet je nooit. Ja, ik zou maar naar Twente gaan als ik jou was. Ah, je weet nooit in voetbal, dus ja, leuk. Maar ik ben blij in Roda en we gaan zien naar verder. Als jij hem zo bezig ziet, hij is fanatiek langs de lijn. Maak je dat mee in het veld of ben je te gefocust op de wedstrijd? Nee, ik ben gefocust op de wedstrijd. Ik kijk niet wat er gebeurt rond de stadion. Kun jij in jullie moerstaal Jacob succes wensen in de titelstrijd? Inshallah, Jacob, grub had. Sorry, dat verstond ik niet. Wat zei je? Taudi, dankjewel. Taudi, jongens, Taudi. Mannen, bedankt hè. Ja, echt super, hartstikke leuk.